Niet één, maar mogelijk 2 nieuwe kerncentrales in Zeeland. En een meerderheid wil een mobieltjesverbod op middelbare scholen. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht. Zeeland heeft de beste papieren als het gaat om de uitbreiding van kernenergie in ons land. Dat zei minister Rob Jetten van Energie en Klimaat tijdens een werkbezoek aan Zeeland. Er wordt niet alleen gesproken over het langer openhouden van de kerncentrale in Borselen, maar ook over het bouwen van 2 weliswaar kleine nieuwe centrales in Zeeland. Rob Jetten was hier maandag samen met zijn collega-minister van Economische Zaken Mickey Adriaansens. Ze kwamen praten over de rol die Zeeland kan spelen in de energietransitie. Want behalve kernenergie levert Zeeland ook veel wind- en zonne-energie. Maandagmiddag bezochten de ministers nog Dow en Yara, bedrijven die heel veel energie nodig hebben en een waterstoffabriek willen bouwen om van het gas af te gaan. Ja, 2 ministers samen op werkbezoek was niet zonder reden. Want kernenergie ziet het kabinet als een van de middelen om de klimaatdoelstellingen te halen. Daarom wordt er nu niet alleen gekeken naar het langer openhouden van de huidige centrale, maar ook naar het bouwen van 2 kleinere centrales. En die zouden er binnen 6 jaar al moeten staan. Ja, dat is het aanbod dat vanuit Zeeland nu mijn kant op is gekomen. Ik kom zelf nog voor de zomervakantie met de hele inzet voor kernenergie in Nederland. En er zitten onder andere keuzes in over hoe we vanuit het Rijk kernenergie mee gaan financieren. Maar vooral natuurlijk ook heel belangrijk de veiligheidsaspecten die daarbij komen kijken. En dan hoop ik dat we snel met Zeeland samen tot concrete keuzes kunnen komen. Maar ik vind het heel mooi te zien dat de provincie en bedrijven hier al staan te trappelen om dat met ons samen te gaan doen. Dat lopen dus eigenlijk 2 dingen parallel. En de huidige reactor langer open houden, maar ook kijken hoe we kunnen uitbreiden. En de plannen komen vanuit het Zeeuwse bedrijfsleven. En het idee is om er 1 in Vlissingen-Oost te bouwen en eentje in de kanaalzone in Zeeuws-Vlaanderen. Op plekken waar de industrie veel energie nodig heeft en van de fossiele brandstoffen af moet. De proef waarbij mensen die niet in Nederland wonen ook welkom zijn in de Vlissingse coffeeshops lijkt een succes. Er wordt minder gedeeld op straat en er is minder overlast, zeggen omwonenden en de koffieshophouders zelf. In 2012 werd het zogeheten ingezetene criterium ingevoerd, waardoor buitenlanders niet meer welkom waren in coffeeshops in het zuiden van Nederland. Het was bedoeld om de toestroom van met name Belgische en Franse drugstoeristen te stoppen, maar het zorgde ook voor meer straathandel. Reden voor de gemeente Vlissingen om een proef te starten. Sinds augustus vorig jaar mag iedereen bij de coffeeshops naar binnen. Tot nu toe gaat het prima. Er is iets meer, zijn er Poolse mensen, Belgen, Duitsers, vooral in het weekend. Maar voor de rest is alles nog gewoon hetzelfde. Ook de buurt is te spreken over de proef. Veel minder overlast, je hebt veel minder handel op straat. Een jaar geleden had je overal in alle hoekjes, stonden ze allemaal te dealen met elkaar en nu zie je het helemaal niet meer. En het gaat heel rustig, het wordt goed gecontroleerd. Het is veel rustiger geworden. Ja. Ik zie minder straathandel. Ik zie ook minder hier mensen staan. Dus het wordt echt beter. Ja. Critici waren bang dat de proef tot drugstoerisme zou leiden. Maar omdat Vlissingen maar 2 coffeeshops heeft, verwacht de bedrijfsleider niet dat dit gebeurt. Je mag 5 gram per coffeeshop per klant per dag halen. Dus dat is 10 gram. Dus daar komen ze niet voor rijden. En vooral niet met de huidige benzineprijs. Toch zal pas deze zomer blijken of het echt niet veel drukker wordt. Door corona kwamen er het afgelopen jaar sowieso minder buitenlandse toeristen naar Vlissingen. Nou, dat is voor ons ook een groot vraagteken. Want inderdaad, eerst was corona. En nu is er ook iets meer dat mensen gaan komen en nu weten ze het ook. Ik verwacht wel dat het wel wat drukker gaat worden, maar ik denk dat de stormloop wel uitblijft. De gemeente Vlissingen komt binnenkort met de uitslag van een tussenmeting, waaruit moet blijken hoe de proef tot nu toe verloopt. Na de zomer besluit de gemeente of de proef een blijvertje wordt. Na een jaar gaan we evalueren en dan gaan we zien wat er gaat gebeuren. Daar weten wij helemaal niks van. En als het aan jou ligt? Gaan we zeker door. Het is fijn dat iedereen die hier in Vlissingen is, die gewoon binnen mag komen. Boven de 18 jaar uiteraard. Als het aan de Zeeuwen ligt, is het voor middelbare scholieren gedaan met appen, snappen en door hun tijdlijn scrollen in de pauzes. Want een meerderheid, 65%, is voor een volledig verbod op mobieltjes op school. Blijkt uit een enquête in opdracht van Omroep Zeeland. Bij het Calvijn College is er al een paar jaar zo'n verbod. Het is gezelliger in de aula. Ja, je hebt meer bij je klasgenoten, bij leerling. Je praat meer. Het is veel gezelliger in de pauzes. En ja, je komt echt meer met elkaar in contact. Geen mobieltjes in de klas, dat hoor je wel vaker. Maar bij het Calvijn College, zoals hier in Krabbendijken, moeten de telefoontjes de hele dag in de kluis. En wie betrapt wordt met een mobieltje in de hand, is hem meteen kwijt. Ik heb wel eens een keer gehad, toen zat ik hier en toen kwam er een docent rennend, sluipend achter me aan en die trok hem zo van me af.
Ja, en dan had ik bijna een hartstilstand van de schrik dat ik mijn telefoon kwijt was. Het klinkt misschien wat extreem, maar ook de ouders staan achter het verbod. Ik als teamleider van de helft van de leerlingen hier van de locatie heb nog nooit een telefoontje gehad van joh, wat doen jullie nu? Nee, ouders snappen het echt goed en de leerlingen uiteindelijk ook. En het werkt wel, zegt de school, want de leerlingen blijven beter bij de les. Ze hadden hem ook vaak in de broekzak en als er dan een piepje komt of een blingetje, dan zijn ze toch afgeleid. Dus het geeft meer rust en in die zin meer concentratie. Maar met alleen een verbod op school, daarmee ben je er nog niet. Je geeft een duidelijk signaal van jongens, let op, je moet hier bewust mee omgaan. Maar daarnaast zul je echt mediawijsheid moeten aanleren. En ben je bewust van wat het doet met je sociale vaardigheden, met hoe je overkomt in een groep. Ja. Dus alleen een verbod, dat is niet de oplossing, nee. Want zodra de leerlingen de school verlaten, grijpen ze toch weer terug naar dat blauwe schermpje. Als je die school uitloopt, je hebt je mobiel weer te pakken. Wat is het eerste wat je doet? Eigenlijk alleen even kijken of ik een berichtje heb. Ja, je telefoon openen, al die berichtjes beantwoorden. Eigenlijk kunnen we allemaal niet zonder de telefoon. En ondanks het praktijkvoorbeeld van het Calvijn College zien andere middelbare scholen een verbod nog niet zitten. In de meeste gevallen is het gebruik van een mobieltje tijdens de les niet toegestaan. Maar in pauzes mogen de leerlingen wel hun telefoon erbij pakken. Veel dorps- en buurthuizen hebben hun financiële positie de afgelopen 2 jaar flink zien verslechteren. Volgens een enquête van de Landelijke Vereniging van Kleine Kernen balanceert 40% van de dorpshuizen zelfs op het randje van faillissement. Bij dorpshuis Haastingen in Sint Maartensdijk is het nog zo erg niet, maar er moet nu echt betere tijden aankomen. We hebben eigenlijk zeker 2 jaar 0 inkomen gehaald. Dat is echt droevig geweest. Ik heb gebruik gemaakt van mijn reserves. Ik ben inmiddels 30 jaar zeg maar, beheerder en exploitant van Haastingen. En daar hebben we dus bepaalde reserves opgebouwd. Hij was niet de enige. Landelijk heeft 2 op de 3 dorps- en buurthuizen ingeteerd op de reserves om de begroting rond te krijgen. Visser heeft dan ook geen geld meer om de broodnodige investeringen te doen. Ja, dit is onze vergaderzaal. Hij is een beetje saai. We wilden hem eigenlijk een beetje opknappen. Een mooie beamer en een mooi schermpje. Zodat je een beetje weer aan de moderne eisen kan voldoen. Maar ja, gezien de coronatijd de afgelopen 2 jaar hebben we daar geen budget voor. En het gaat nog wel even duren voordat we dat werkelijk hebben. Nu de coronamaatregelen van tafel zijn, kan er weer wat verdiend worden. Toch merkt Visser dat alleen ouderen bedienen niet genoeg zoden aan de dijk zet. Ook jongeren moeten betrokken raken bij het dorpshuis. Maar dat lijkt een lastige opgave. We hadden bijvoorbeeld een filmavond georganiseerd. Met een leuke film, maar ja, daar komen er een handjevol jongeren op af. Maar ja, er is altijd, hoe bereik je die jongelui? Want het is al gauw, als er eentje van de groep zeg maar, zegt dat het stom is, dan denkt de rest, oh, dat zal dan wel zo zijn, dus die komen daar niet. Niet alleen dorpshuis Haastingen heeft moeite met het aantrekken van jongeren. Ook wijkcentrum De Burgerij in Vlissingen worstelt hier al een tijdje mee. De handwerkclub voor kinderen vanaf 8 jaar loopt al wel een tijdje goed. Maar de tieners, die blijven weg. Daar moet op de korte termijn verandering in komen. Voor jonge mensen heb je ook jonge vrijwilligers nodig met jonge, nieuwe, frisse ideeën. Vandaar dat we vanuit het Oranje Fonds geld hebben gekregen om dat op te starten. We willen daar een beetje open in staan. Op het moment dat wij zeggen, we gaan dit en dat organiseren, dan is het al een gesloten onderwerp. We willen nu een jongere vragen van, wat zou je in het wijkcentrum willen doen? En daar vragen we ook Scalda-studenten voor om daar ideeën te opperen van hoe kunnen we nou die jongeren het best bereiken. Want zij zijn die doelgroep die wij hier binnen hebben, die mogelijk weten van, oh, maar dat moet je op die en die manier doen. De Scalda-studenten zijn al betrokken bij het buurthuis door ouderen te helpen bij activiteiten. Maar Meulmeester hoopt dat ze hun leeftijdsgenoten ook zover krijgen dat ze samen om tafel gaan zitten om nieuwe ideeën te bedenken waar jongeren wel op afkomen. Wie weet verdwijnt het oudbollige imago van de dorps- en buurthuizen dan eindelijk naar de achtergrond. De meeste Zeeuwse gemeenten krijgen een compleet nieuw gemeentebestuur. Dat blijkt uit de laatste stand van zaken. In slechts 3 gemeenten gaat het oude gemeentebestuur weer 4 jaar verder. Niet altijd omdat ze het goed gedaan hebben bij de verkiezingen. Voor partijen die gewonnen hebben, maar toch weer in de oppositie terechtkomen, is dat zuur. Op Tolen bijvoorbeeld.
De druiven zijn zuur voor fractievoorzitter Han van 't Hof van Algemeen Belang Tholen, kortweg ABT. De oppositiepartij kenmerkt zich door het felle oppositie voeren, met name de afgelopen 4 jaar. Maar hoewel de partij een van de winnaars is en bij de grote 3 hoort, komt het niet in de coalitie. Eigenlijk is het niet zwart-wit van, omdat jullie toen een bepaald dossier heel scherp hebben beoordeeld, mag je niet meedoen. Nee, het is een compleet pakket eigenlijk, een balans die je zoekt. En dat leidt dan tot een stabiele coalitiesamenwerking waarin je elkaars taal spreekt en elkaar begrijpt. En dat zou in dit geval met Algemeen Belang Tholen niet zo zijn. Het was voor ons in elk geval een brug te ver. Het is toch wel een beetje in de Toolse politiek zo. Je moet eigenlijk het woord spreken waar ze eigenlijk graag willen horen. Ja goed, dat past niet bij mij. En kijk, wij hebben ook wel zaken aangekaart die echt de burgers raken. Zoals de zondagsopenstelling. De SGP wil de winkels op het eiland kosten wat kost dicht op zondag, terwijl ABT ze open wil. Er wordt altijd van ons verlangd dat wij respect hebben voor de christelijke inwoners. En ik verwacht ook op deze manier respect van de SGP voor de niet-christelijke inwoners. Want ze leven niet alleen op het eiland. Maar de komende 4 jaar blijven op Tholen de winkels dicht en ABT neemt weer plaats in de oppositie. Al is dat volgens journalist Peter Huisman van Omroep Tholen helemaal niet zo erg. Ik denk dat een goede zaak is, want ABT is vooral echt op dreef vanuit de oppositie. En die partij zorgt ook voor discussie. En je zou er eigenlijk ook niet aan moeten denken dat Han van 't Hof wordt kaltgesteld omdat hij het college moet steunen. In totaal zijn ze er in 6 Zeeuwse gemeenten al uit wie er in de coalitie komen. Bij de overige gemeenten wordt nog onderhandeld en de laatste gesprekken worden daar afgerond. De 2 broers die verdacht worden van de moord op de 15-jarige Tim van der Steen uit Middelburg hebben dat met voorbedachte raden gedaan volgens het Openbaar Ministerie. De jongens van 15 en 17 jaar oud zouden Tim meerdere keren hebben gestoken. De steekpartij was op 9 januari van dit jaar in de Meanderlaan in de Middelburgse wijk Douwendalen. De broers werden pas enkele dagen daarna opgepakt. De volgende zitting staat gepland op 21 juni. Het is weer bijna als vanouds, want de laatste weken zijn de witte nummerplaten weer meer te zien in het straatbeeld. Het teken dat het toerismeseizoen weer op punt van beginnen staat. Maar na 2 seizoenen met beperkingen wordt er gevreesd dat het dit jaar wel eens te druk kan gaan worden. De verwachtingen zijn in die zin echt wel positief voor wat betreft vakanties. De Duitsers mogen weer komen, de Belgen en ook de Nederlanders hebben Zeeland herontdekt. Als er heel veel Nederlanders interesse hebben en heel veel Duitsers interesse, dan wordt het 2 keer zo druk. Maar we hebben een bepaalde capaciteit in onze provincie en ook hier in de gemeente. En dan is vol is een keer vol. Toch maken veel inwoners en natuurorganisaties zich al jaren zorgen over het feit dat het te druk wordt aan de kust. De provincie is ervan op de hoogte en wil er wat aan gaan doen. We moeten ook constateren dat dat vooral in een kleine periode is. Dat is met name in het zomerseizoen, daar waar wij Zeeland natuurlijk kennen als een provincie van de zon, zee en strand. Dan is het op een aantal plekken is er een disbalans. En dat is niet in heel Zeeland zo, maar op een aantal plekken is dat wel zo. En daar moeten we natuurlijk gewoon aandacht voor hebben. Wat je natuurlijk ook ziet en wat dus heel dicht bij inwoners en bij mensen komt, is natuurlijk de tweede woningen en de toeristische verhuur. Het huis wat naast jou te koop komt, kan zomaar door iemand gekocht worden en aangeboden worden in de toeristische verhuur. Wat maakt dat het toerisme zich ook meer in de kern trekt. En ik snap wel dat dat ongerustheid meebrengt en ook de druk binnen een straat. Daarom hebben verschillende organisaties, waaronder het kenniscentrum Kusttoerisme, geld gekregen van de provincie voor onderzoek. We hebben nu gezegd, laten we dat dan gewoon eens voor meer jaren doen. En maken jullie nou eens een idee over hoe Zeeland eruit zou moeten zien richting 2030. En zij zullen dan ook met ideeën moeten komen, hoe kunnen we zorgen dat we niet alleen Zeeland op de kaart zetten in het hoogseizoen zon, zee en strand. Maar dat Nederland, maar ook België en Duitsland kunnen genieten van die pareltjes die Zeeland kent, ook buiten het seizoen. Volgens Korteweg Maris zijn er een paar opties die de komende tijd verder uitgewerkt zullen worden. Waar heel veel over gesproken wordt is spreiden in tijd en ruimte. Dus dat betekent seizoens langer maken, maar ook kijken naar een betere verdeling van het toerisme over Zeeland. Dus waarom moet iedereen altijd op dezelfde plek zijn, direct aan de kust? Of kunnen we juist ook andere pareltjes van Zeeland meer laten ontdekken? En dat is waar alle partijen in Zeeland ook hard aan werken de komende tijd. Alle partijen zijn het er wel over eens dat de toeristische sector erg belangrijk is voor de Zeeuwse economie. Door de economische spin-off kun je bijvoorbeeld 4 supermarkten houden in Oostburg. Je ziet het natuurlijk ook terug in Zorgzaam.
huisartsenposten op verschillende locaties. Laten we eerlijk wezen, het voorzieningenniveau in Zeeland wordt in belangrijke mate voorzien door de toeristische sector. Dus we moeten echt zorgen voor die balans. Want de verwachting is dat het toerisme in Zeeland ook de komende jaren zal blijven groeien. Ik denk dat de grote uitdaging voor ons is om met elkaar een manier te vinden waarop dat past bij Zeeland. Ik denk dat we daar zuinig op moeten zijn, zuinig op moeten blijven, maar tegelijkertijd meegaan moeten met de trends en weten dat Zeeland kent zoveel pareltjes, die moeten we echt voor het voetlicht brengen. De gemeente Goes wil dat de GGD onderzoekt of de grond die is gebruikt onder de afrit Goes-Zuid mogelijk gevaarlijk is voor de volksgezondheid. De thermisch gereinigde grond, oftewel TGG, komt van hetzelfde bedrijf als die van de dijk in Perkpolder. Die grond bleek alsnog vervuild te zijn en dus wordt die verontreiniging gemeten en in de gaten gehouden. In Goes gebeurt dat niet omdat de regionale uitvoeringsdienst dat niet nodig vindt. Later hebben we dat toch nog een keer indringend gevraagd. Maar ze adviseren ons dat in ons geval niet noodzakelijk is om onderzoek te doen. Het RIVM stelde vorig jaar dat de manier waarop TGG tot nu toe is onderzocht niet toereikend is. Dus roept Goes de hulp van de GGD in. De GGD buigt zich over ook de volksgezondheid. Dus we hebben nu als college besloten om ook de GGD hun expertise te laten inzetten hierop. De GGD gaat nu bekijken of een onderzoek noodzakelijk is. Russische schepen zijn vanaf zondag niet meer welkom in Europese havens. De maatregel werd vorige week al aangekondigd, maar een ingangsdatum was nog niet bekend. Het toegangsverbod geldt niet voor alle Russische schepen. Zo mogen schepen met aardgas, aardolie, medische, landbouw- en voedingsproducten nog wel aanmeren. Normaal gezien komen er 5 Russische schepen per week naar de havens van Noordzeepoort. Of die schepen onder de uitzondering vallen is niet bekend. Rusland was vorig jaar de belangrijkste handelspartner van Noordzeepoort. En naar aanleiding van de uit de hand gelopen ontploffing van de middensluis in Terneuzen zijn er 141 schades gemeld. Het gros van de schades is inmiddels ook bekeken. Het gaat om scheuren in muren en stucwerk of gebroken glas. Het aantal meldingen kan nog oplopen, maar ook nog dalen, want in de tussentijd zijn er ook meldingen ingetrokken. En de Kamervragen die zijn gesteld naar aanleiding van de ontploffing zijn inmiddels beantwoord door de minister. Alleen zijn die antwoorden nog niet openbaar, want door een storing kunnen die pas op dinsdag online worden gezet. Dus dat is nog even wachten. In de tussentijd wens ik u alvast een fijne Pasen en graag tot morgen.